It's a shame. Welkom, tof dat je kijkt. Het is weer een nieuwe vlog. Ik ben dit keer op weg naar Centerparks het Meerdal. Want Centerparks het Meerdal bestaat nu, vandaag exact, 50 jaar. Ja, een hele mijlpaal. Nou, dat wordt groots gevierd vanavond met een eenmalige grote jubileumshow. The Sound of Centerparks geheten. En 6 entertainers, volop spektakel, muziek. En ik mag dat geheel aan elkaar gaan praten. Ja, ik voel me vereerd, ik mag het gaan presenteren. En zoals je misschien wel een beetje hoort, ik heb wat last van mijn keel. Gelukkig geen corona. Ik heb vanochtend een coronatest gedaan. Zelftest en negatief gelukkig, dus dat is het niet. Maar desalniettemin, ik heb er heel veel zin in. En nou ja, vanmiddag is de grote repetitie, de generale repetitie. En vanavond is dus de grote, grande happening. 50 jaar Centerparks het Meerdal. Nou, en daar gaat deze vlog over, dus ik zou zeggen, ga maar mee. We gaan echt live, dan kunnen we dat nog even. Ik hou de stem wel omhoog en jij moet even kijken wat... Ja, we zijn er, hè? Bram! Eindelijk. Oh, wat vindt hier vanavond plaats? The Sound of Centerparks. The Sound of Centerparks. Ja. Het is geweldig. 6 entertainers, heel veel muziek. Wat een geweldig shirt. The Sound of Centerparks. Ja, inderdaad. Vanmiddag is het soundcheck, of wat gaan we doen? Even generale repetitie en dan kunnen we vanavond lekker starten. Geweldig. Nou, hier staan jullie. Waar zit ik? Of sta ik? Nou ja, kijk, we hebben natuurlijk Aaron, jij hebt een speciaal hoekje, dus snap je. Ach, wat fantastisch. En een tv, wat zien we daarop? Hetzelfde als hier, hè? Maar dan daar en dan goud. Bezig en zometeen gaan we soundchecken, de generale repetitie, kijk eens even. Nou ja, het shirt natuurlijk, hè. Officiële logo. En ik heb echt kaartjes geplastificeerd. Nou, is het niet fantastisch met allemaal teksten erop. Dus, nou ja, ik ga mijn teksten nog even doornemen en zij gaan zingen. En dan gaan we straks met z'n allen wat eten gezellig, het een en ander doorspreken. En dan, ja, vanavond is natuurlijk de grote avond. The Sound of Centerparks. Ik ben heel benieuwd. De generale repetitie is begonnen, ja hoor. Nou Simone, het is nu al gezellig, hè? Het gaat hartstikke goed. Leuk dat jullie bepalen wie er gaat winnen. Je kan via de site live en ja, wie wil je wat er wint? De jongens. De meiden. De generale repetitie zit erop. Simone, wat vond je ervan? Simone! Ik had het ook niet gezien. Het is fantastisch, hè? Heb je er zin in straks? We gaan nu. Wat heb je besteld? Ja, wat gaan we eten? Wat heb je besteld? Pizza Hawaii natuurlijk. Ik heb een pizza pepperoni. Pepperoni. Ik heb pizza salami. Paprika de handen, heel interessant. Want dit zijn de dingen die je wil weten natuurlijk. Dit is fantastisch. Ja, dit weet dat ik zijn. En Oh ja, wat ga jij ook weer eten? pepperoni. Oh ja, sorry. Mag jij maar één pizza? Wat? Wat? Jij mag één pizza. Ja, ik pak maar één pizza. Je mag maar één pizza, toch? Nee, nee. Ik hou het heel netjes. Maar ik zie daar een hele chique etagère.
Etagette. Etagette. Ja, ik vind het chic, maar ik kom uit Helmond, dus dan vind je het nogal snel chic natuurlijk, Dan hè? ga je al snel naar de trekmuur, hè? De trekmuur? Oh! Wat zei je? Vandaag hier. Oh, maar dat ben jij natuurlijk. Dat ben ik. Ik ben het lopend buffet. Ja hoor. Om nog maar te zwijgen over deze etagère. Het beste moment van de dag. Pizza! Oh, fantastisch hè? Ja hoor. Bon appétit. Ja, Simone. Ja. We hebben gegeten. Ja, we hebben even een binnenpretje, maar wat is dat voor een... een fantastische, alles vergrotende spiegel, hè? Ja, nou ja. Wat gebeurt daarmee? Deze kant vergroot, deze kant niet. Maar zo Oh, kan wat ik mijn maquillage... Beter aanbrengen. ja, met de Dan zie je dat dus de poriën zijn dan ook zichtbaar. Ja, maar dat kun je eigenlijk niet zien, hè? Maar Ja, inderdaad. die Oh. zijn nou weg aan het werken natuurlijk. Nog 2 uurtjes, hè? Dan begint het. Heb je er zin aan? Ik voel de spanning stijgen. schat. Ja? Maar wel positief, hè? De spanning, toch? Ja, heerlijk, hè? Absoluut. En je hebt pizza op je arm. Het zit aangekoekt. Het zit gewoon vastgeplekt. Het is pizza. Vastgeplekt. Oh, beeldig. We zijn er klaar voor, hè? Zeker. Oh, Ontzettend ready. klaar. ontzettend. Ben jij er klaar voor? Ja hoor, helemaal. Ja, het is zover. Het wordt leuk. We hebben er zin in. Daar hebben we zin in, ja. Ja, en Loes mag niet ontbreken. Loes heeft het geheel eigenlijk toch zo'n beetje wel bedacht. Mag ik dat zeggen zo? Ja, dat mag je zeggen. Hoe is het idee ontstaan voor het 50-jarig jubileum? Nou, ik zat op de bank thuis en ik was naar de streamers aan het kijken. De meeste mensen kennen het wel, denk ik. En toen dacht ik, dit gaan wij ook doen, dit kunnen wij ook. De streamers natuurlijk, ja. Dus vandaar, wij gaan dit ook doen. De Sound of Center Parks. Ja. Ja, het is enig. En Bram ook, kijk. Wat doe je? Je vult de noten bij. Ik regel de catering. Hè? We moeten wel wat te knabbelen hebben tijdens de show. Knabbelen, vreten hebben eigenlijk. Moet ik bij jou ook een bakje neerzetten? Of gewoon de rest van de zak? Nou, ik ben al erg vol van mijn eigen aura, hè? Ga maar bij jou ook daar neerzetten. Yeah, baby, lying in the morning sun. Oh, whoa, I'm a lion in the morning sun. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know my mind. I can get a super trooper that's gonna find me shining like the sun. Smiling, having fun, feeling like a number one. Tell me why ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a mistake. I got the music in me. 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 Tot ziens, we hopen jullie snel weer te zien. Doei doei. It's a wrap, dat was hem. Hey, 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 hey. Morgen weer! En nu wijnen, wijnen, wijnen. Nou, we lezen de reacties nog even terug, hè. Is het enig? Een of andere Erik Verkooy heeft dus echt gewoon het logo van de Sound of Center Parks gewoon gebruikt als profiel van Wat een complimentage. Nou, dat was hem. Onderweg naar huis. Regenachtig inmiddels buiten. Thanks voor het kijken. Dit was 50 jaar Center Parks het Meerdal met de Sound of Center Parks. En even een duimpje omhoog natuurlijk. En even abonneren mocht je dat nog niet gedaan hebben. Thanks voor het kijken en heel graag tot de volgende vlog. Hoi hoi. It's a shame.